Ja, dames en heren, NEL is een netwerkgroep die vorig jaar is opgericht met als doel elkaar te steunen en te stimuleren. En een van de deelnemers aan NEL, dat is Margot Bolenius. En zij komt ons vertellen over NEL. Welkom Margot. Ja. U mag daar best voor applaus. Ja, heel goed. Ja, NEL. Waar staat NEL voor? NEL staat voor netwerken en lunchen. Aha. En dat doen we iedere 14 dagen. Ah, nou ja, dat dekt dan denk ik ook redelijk de lading. Ja. Dus je gaat netwerken en lunchen. Of eerst lunchen en dan netwerken of gewoon tegelijkertijd? Nou, het gaat tegelijkertijd. Het gaat tegelijkertijd. Ja. En voordat we daar zo meteen over verder praten, wie is eigenlijk Margot Bolenius? Ja, en wat doe je? Ja, wie ben ik? Ja. Nou, je zegt al, ik ben Margot Bolenius van Bolenius Advies en Begeleiding. En wat ik doe is mensen en organisaties begeleiden in het verbeteren van productiviteit, inzetbaarheid. Dus ik ben bezig met vitaliteit. Met vitaliteit. Ja. Nou, heel goed. Dat is jouw eigen bedrijf. En jij bent een van die ondernemers die dus bij NEL is aangesloten. En Ja. daarom, jij mocht als afgevaardigde hier naartoe. Ja. Waar is de rest? Ja, dat weet ik dus niet. Jij bent aan de beurt, of hoe gaat dat dan? Nou, het was een vriendelijk verzoek. Het was een vriendelijk verzoek. Het was een vriendelijk Nou, we zijn blij dat jij hier bent. Ja. Maar hoe ben je eigenlijk terechtgekomen bij NEL? Word je dan gebeld of kun je daarvoor aanmelden? Hoe werkt dat? Nou, het werkt zo dat zeg maar, de deelnemers van NEL gasten uitnodigen. Ja. Dus ik ben uitgenodigd als gast van kom eens een keer bij NEL, netwerken en lunchen. Ja. Om eens te zien hoe dat gaat, hoe jezelf kunt presenteren. Ja. Dus op die manier ben ik bij NEL terechtgekomen. Ja. En wat ik daar ontzettend leuk aan vind, is dat je met ondernemers bij elkaar zit. Ja. En je elkaar helpt, omdat in het netwerken je ook specifieke zoekvragen. Dus je helpt elkaar, dus je maakt gebruik van elkaars netwerk en je helpt elkaar met doorverwijzen. Ja, en dat bespreken jullie allemaal tijdens die lunch? Of zijn er nog bepaalde activiteiten aangekoppeld dat mensen ook weten wat jouw vraag is? Nou, we stellen ons voor, net zoals ik dat nu heb gedaan. Dus iedere keer opnieuw komt er een rondje waarin je jezelf presenteert. En zegt waar je naar op zoek bent. Een specifiek bedrijf, die zegt daar wil ik contact mee maken. Of een speciaal iemand dat je zegt van goh, daar wil ik eens een keer een kopje koffie mee drinken. Ja. En juist omdat zeg maar, de ondernemer, de collega-ondernemer, diegene mogelijk kent, krijg je daar makkelijker contact mee. Dus het gaat via warm contact. Ja. En dat is, ik vind dat in ieder geval prettiger dan dat ik... En wat heeft jou dat tot nu toe al opgeleverd? Heb je daar al een concreet voorbeeld van of niet? Ja, ik heb daar wel een concreet voorbeeld van. Want ik ben wel sceptisch met dat soort dingen. Ik denk, zou dat voor mij, zeker omdat mijn passie ligt in het lichaamsgerichte werk. Dus dat heeft te maken met therapie. Ja. Ik denk, kan ik als therapeut nou daar aansluiten? En zouden mensen daar dan... Zou ik daar dan iets uit kunnen halen of zouden zij iets voor mij kunnen betekenen? Ja, en dan ben ik wel verbaasd over wat voor een effect het uiteindelijk kan hebben. Maar waarom ben je dan zo sceptisch? Ja, dat ben ik. Oh, dat zit in jouzelf? Dat zit in mijzelf. Maar dat hoeft helemaal niet dus? Nee, dat hoeft niet. Nee, dat hoeft niet. Maar welke vraag heb jij concreet gesteld en waar ben je vervolgens mee geholpen? Nou ja, ik organiseer bijvoorbeeld workshops. Dus ik denk, nou laat ik die dan eens daar inbrengen. En dan melden mensen van NEL zich aan of iemand verwijst iemand door. Dus op die manier. Of zeg maar een collega, een coach die met name in het loopbaanstuk zit. Die zegt van, goh, ik heb een cliënt en ik loop tegen iets aan waar het zeg maar bij mij ophoudt. Dus misschien kun jij daar iets mee. En andersom ook, als ik een cliënt heb waarin echt een specifieke of loopbaanvraag of andere vraag ligt, kan ik kijken of er binnen dat netwerk weer iemand. En nu ben je niet meer zo sceptisch? Nee. Nou ben ik dus blij dat ik me heb aangesloten. Al die ondernemers die een klein beetje sceptisch zijn en denken, is dat wel wat voor mij? Daar zeg jij nu tegen. Kom een keer. Kijk, mogen ze zo zich aanmelden of moeten ze uitgenodigd worden door een van de Nellers? Nee, nou ja, het is leuk als dat via ons gaat, maar ze kunnen zich zo ook aanmelden. Ja. En jullie hebben een eigen website of een Facebookpagina? Wij hebben een eigen website, maar ik weet nu even...
het adres niet. Nee, maar als ze Nel intoetsen, Venray ondernemers, dan komen ze een heel eind. Ja, en ze kunnen mij ook altijd benaderen. Ja, en op welke locatie doen jullie dit? Dat doen we in Gijsteren. Ja. Bij een van de ondernemers die ook aangesloten is in het trefpunt. Ja. En daar wordt door Roel, de uitbater, met zijn collega's altijd een lekkere lunch verzorgd. En dat is dus 1 keer in de 2 weken. Ja. Zijn er kosten aan verbonden? Ja, we betalen de lunch. En that's it? En that's it. En als je, want ik kan me voorstellen, je komt een keer als gast. En misschien kom je ook nog wel 2 keer als gast. Ja. Maar het is niet de bedoeling dat je alleen maar als gast komt. Is er dan een soort afspraak dat je een lidmaatschap van een jaar hebt? Je committeert je voor een kwartaal. Voor een kwartaal? Ja. Maar mag iedereen zich aansluiten? Nou, het is wel, we kijken natuurlijk wel dat we een zo divers mogelijke groep hebben. Maar het is natuurlijk niet de bedoeling dat je in elkaars vaarwater zit. Dus als we 1 autoverhuurbedrijf hebben, ik noem maar een soort bedrijf, dan is het niet de bedoeling dat er een tweede autoverhuurbedrijf bij komt. Nee, want dan, dat gaat schuren. Dat gaat schuren. Maar schuren geeft glans, heb ik wel eens gehoord. Ja, dat klopt. Maar niet als je te hard schuurt, dan ga je er doorheen. Want jullie zijn vorig jaar begonnen. Ja. Dus eigenlijk nog redelijk vers. Met hoeveel man zijn jullie nu met 15. Met 15? Ja. En we willen nog wel wat. En jullie willen wel wat groeien. Dus dit is eigenlijk meteen nog een oproep aan al die ondernemers die wellicht kijken. Ja. Kom eens een keer lekker lunchen. En misschien blijf je wel hangen. Ja. Ik heb hier staan, wat heeft het jou gebracht als ondernemer? Maar dat heb je volgens mij net al verteld. Zijn er nog dingen over Nel die we vergeten zijn aan te halen waarvan je zegt, ja, maar dat moet je toch ook nog echt even weten, Rob? Dus, het is naast zeg maar, dat je de zoekvraag, dat je zeg maar, ook terugkoppelt van, goh, weet je wel, ik heb een contact gelegd met, dus dat je ook terugkoppelt, dus dat je eigenlijk je succes deelt met elkaar. Ja. En waarom is dat belangrijk? Ja, dat is leuk, want netwerken, soms weet je niet wat dat oplevert. Ja. Dus het is leuk om terug te horen, want in feite je helpt elkaar. Ja. Dus het is leuk als je terug hoort wat dat dan voor de ander opgebracht heeft. Volgens mij is er een goede vibe tijdens die lunch dan. Ja, het is erg leuk. Ja. Nou, helemaal goed. Nou, laten we hopen dat die 15 deelnemers, dat zich dat gaat vermenigvuldigen. Ja. En dat ze met de B&B te hangen daar bij het trefpunt de volgende keer. Goed zo, dankjewel. Margot. Oké.